Dag. Hallo. Is dit een... Zijn jullie bezig met een taakstraf of zo? Of, Hij zei het nooit. Wie? Hij zei net, het lijkt net alsof we een taakstraf aan het doen zijn. Serieus? Ja. Maar dat is het dus niet? Nee, we zijn gewoon, ja, we komen een aantal uren per week naar ons werk. Dat is hier? Ja, het Veerhoes. Het Veerhoes. En ja, nu zijn we hier een beetje al het onkruid weg aan het halen. Want wat doe je normaal? Ja, normaal werk ik in de bediening en Owen in de afwas. Raar hè? Ja. Dat je geen werk hebt. Of hebben jullie nou tijdelijk iets anders? Dit? Nee, we doen dit en dat is het enige wat we doen. Maar krijgen jullie dit wel betaald? Ja, we krijgen een gemiddelde betaald van de afgelopen maanden. En dan komen we ook een aantal uur gewoon per week en dat ligt dan aan iedereen hoeveel uur ze komen. En ja, dan gaan we of iets schoonmaken of binnen iets schilderen. Het ligt er maar net aan wat we moeten doen. En hoeveel mensen werken hier? In mijn hoofd 17 ambulanten en dan nog de keuken en dat zijn er 5 volgens mij. Oké. Wel gezellig? Ja, dat is hartstikke gezellig. Ja? Want Ja. hoe lang werk jij al hier? Ik werk hier nu een jaar. Een jaar. En jij, Owen? Bijna een jaar na de zomer. Kom er even bij. Op 1,5 meter dan, hè? Ja, ja. Dat zou zomaar 1,5 meter kunnen zijn, zo'n stok. Ja, Ongeveer. Ja. kom dan niet meer. Dus jij wast af? Ja, ik was al. Oké. En jij in de bediening, normaal Ja. gesproken? Normaal wel. Kennen jullie elkaar van hier of kennen jullie elkaar al langer? Nee, van hier. Nee, ja, ik had hem wel eens gezien bij voetbal, maar voor de rest nog nooit. Oké. Jij voetbalt? Ja, maar allebei. Oké. Bij? Irene. In Tegelen dus? Ja. Ja. Jullie wonen ook allebei in Tegelen? Ja. Ja. Oké. Waar voetbal jij? Ook Irene. Ja, nee, maar welke... Ja, ik voetbalde eigenlijk, ik ben nu gestopt. Oh, je bent gestopt? Ja, Waarom? ik had er niet veel zin meer in eigenlijk. Oké. Ik ga nu gewoon sportschool. Sportschool? Ja, als het weer open gaat. En hoe oud zijn jullie? 15. Ik ben 16. Oké. Dus jij speelt nu in de, hoe heet dat tegenwoordig? Ik speelde in de jongens onder de 17-3, maar ga nu naar de meisjes onder 17-1. Dus dadelijk, ja, je gaat naar de meisjes onder 17. Ja. Dus alleen nog maar meisjes. Ja, Want je maar, speelde eerst in een gemengd elftal. ja, voor 1 jaar. Maar ik heb daarvoor alleen maar bij de meisjes gespeeld. Maar omdat ik te oud was, kon dat voor 1 jaar niet meer. Dus ben ik 1 jaar naar de jongens gegaan. En nu ga ik weer terug naar de meisjes. Hoe is dat om een jaar lang in een jongensteam te voetballen? Ja, ik vond het niet heel fantastisch. Want? Ja, ik was het totaal niet gewend. Dus ja, bij de meisjes ben je echt samen allemaal 1 team. En bij de jongens was dat niet echt zo. Ik had dan wel het geluk dat er een ander meisje in mijn team zat. Maar het was vooral dat wij 2 een beetje samen in het team waren en de rest van het team samen een groepje was. Jongens hebben dan toch weer een andere sfeer onderling, hè? Ja, maar het is ook niet de gezelligheid. Want normaal heb je in het lokaal allemaal gezelligheid en dat kan niet. Want je zit in een apart lokaal afgescheiden van iedereen. Met de dames, of hoe moet ik dat zien? Nee, als je bij de jongens speelt als meisje, Ja? dan zit je in een ander lokaal van de jongens. Omkleden. Ja, Je bedoelt de kleedkamersfeer. ja, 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 dat die is- mis je dan toch. Ja. Want je zat dus niet bij de jongens in de kleedkamer, maar probeer Nee. eens te beschrijven hoe gaat het eraan toe in een meidenkleedkamer? Ja, we hebben heel hard de muziek aanstaan. En, Dat doen jongens ook. Ja, dan gaan we zingen, dansen, buikschuiven. Eigenlijk Oké. van alles wat niet helemaal de bedoeling is. Ja, Ik kan me daar iets bij voorstellen dat je dat mist. ja. Ja, ik ben wel blij dan dat ik het volgend jaar wel gewoon weer terug kan. Ja, mits ik dat kan halen met school, maar Ben je alweer aan het trainen? nee, wij gaan
18 mei, ja mei, krijgen we een schema en daar staat dan op wanneer we weer kunnen gaan trainen. Heb je er zin in? Ja, Heb je het gemist? ja echt heel erg. Je bent een fanatiek voetbalster. Ja, wel een beetje. Ja, welke positie speel je? Ik was keeper, maar nu dit seizoen weet ik nog niet waar ik ga staan. Oh, Want ja, toen ik wegging uit het meidenteam is er natuurlijk iemand anders gekomen om mijn plek in de goal over te nemen. ja. Maar ja, ik weet niet of ik dan weer terug ga als keeper of dat ik een andere positie heb. Want bij de jongens heb ik wel gewoon in het veld gespeeld. En dan kon je goed meekomen? Ja, soms werd ik wel aan de kant gebeukt. En ik ben niet de grootste, dus dan vlieg ik wel een aantal meter. Maar je kunt wel van je afbijten als het Ja, moet. dat lukt wel. En waar ligt je hart? Op het veld of in de goal? Ja, meer aan de goal denk ik. Maar ja, op dit moment is het ook wel een beetje, omdat ik nu een jaar heb veld gespeeld, vind ik dat ook wel leuk. Hoe is het met school, Owen? Ja, gaat goed. We hebben online les van een half uur. Dan max tot 1:15 altijd. En dan krijg je daarin de opdracht te horen en die moeten we dan in de les ook af hebben. Hoe bevalt dat online les? Aan de ene kant is het wel fijn, want je hebt meer tijd over voor andere dingen. En aan de andere kant, je ziet wel niet echt je vrienden nog op school. Dus Het is kloten toch? ja, Die sfeer die je op school hebt onderling. ja, dat is wel weg nu. Omdat je de hele tijd thuis zit, je ziet niemand eigenlijk. Ja. En als je op school zit, heb je wel iedereen die dan om je heen en kan je dan een beetje grapjes maken met z'n Ja. allen. Ja. Dat is wel fijner. Heb je een aantal vaste vrienden die je nu wel ziet op afstand? Ja, ik heb wel een paar vrienden die ik dan wel zie. En jij? Ja, met school is het heel lastig, want ik zit op het mbo. Ja. En ja, ik heb praktijklessen heel veel en ja, die zijn nu best wel moeilijk te volgen. Want nu moeten we bijvoorbeeld thuis mallen maken en dat gaat niet helemaal goed. Ballen maken? Vertel, wat doe je dan? Ja, ik doe vormgeving aan ambacht en dan ga ik me specialiseren op keramiek En waar doe je dat? in Bokstel. Oh! Ja, Ja. die school ken ik. Daar Ja, ben ik het pas Sint nog Lucas. geweest ja. Ja, Is het echt zo leuk als dat het overkomt? ja, het is Ja, hè? het is echt super gezellig met iedereen. Maar het is ook gewoon de sfeer overal is super gezellig, want iedereen accepteert elkaar en dat is ook echt heel fijn. Alleen nu is het dan zeg maar online, dat werkt niet echt heel goed voor ons. Nee, zeker wat jij net zegt met praktijkdingen en zo. Hoe moet je dat in godsnaam online doen? Ja, we hebben nu zeg maar meer theorie, dat we de theorie uit de tweede pakken. En ja, dat maken we dan, maar voor de rest kunnen we niet echt iets doen. We proberen te doen wat we kunnen, maar voor de rest, ja, wat we niet kunnen doen, dat kunnen we niet doen. En dat doen we dan volgend jaar hopelijk in de eerste 4 weken. Maar dat weten we nog niet zeker. Oké. En hoe zit dat bij jullie dan met overgaan? Hoe gaan ze dat... Ja, wij krijgen allemaal aan het eind van het jaar een positief of een negatief advies. En door het jaar heen kun je een verbeteradvies krijgen. huh? En als je een verbeteradvies eerder hebt gehad en je niet aan de afspraken toen hebt gehouden, dan heb je nu wel de kans dat je van school af moet. Maar ja, ik heb gelukkig wel gewoon altijd een positief advies gekregen. Dus ik weet wel dat ik over ben naar volgend Oké. jaar. En waarom keramiek? Ja, dat vond ik het leukste van alle ateliers. Dan was ik daar wel het meest mee bezig. En dat was ook waarvoor ik daar naartoe kwam. Waarvoor ik elke dag daar naartoe ga. Alleen ja, nu dan niet. Is ook... Het zit hier een beetje ook in het DNA, hè? In tegelen en stijl. Keramiek en klei en... Ja, wel een beetje. Ja. Gewoon omdat je hier ook bij de Maas klei kan vinden en alles.
Maar ja, ook de dakpannenindustrie wat hier altijd gezeten heeft. Hier zitten heel veel Ja. pottenbakkers. Hier om de hoek zit Niek Hoogland, geloof ik. Ja. Oh, dat weet je wel? Ja, dat weet ik allemaal. Hey, en jij, Owen? Wat doe jij voor school? Ik zit op Blariaken in Blerik. Oké, En de derdejaars VMBO-kader. VMBO-kader. Doe ik dan dienstverlening en producten met sport en bewegen. En dat is dan dat je Oh, veel bezig bent met activiteiten organiseren en mensen in beweging krijgen. mensen in beweging krijgen. Ja, zorgen dat mensen bewegen Ja, op een ja. leuke manier en zo. Dus wel een beetje richting een gezonde levensstijl en zo. Ja, dat is wel. Daar ligt jouw interesse. Ja. En na het VMBO, waar zie je jezelf naartoe gaan? Ik zou graag naar een school zoals Sima zie ik zitten wel om heen te gaan in Eindhoven. Oké. En daar specialiseer je dan verder op dat vlak? Ja, want daar heb je wel een bepaalde richting dat je met sport en bewegen en voeding vooral, dat me heel interessant lijkt en zo. Leuk. En misschien zien we jou ooit nog als kunstenaar? Ja, misschien, wie weet. Dat zou wel leuk zijn. Nou jongens, tot die tijd wisselen jullie ook nog een keer van... Nou, dat ding is even groot als ik, dus dat werkt niet zo. Oh, dat werkt niet zo goed. Ja, en dat ding is weer veel te kort voor jou. Ja. Ik denk dat Ja. ik me echt niet zo fijn vind. Hey, bedankt voor het kletsen en ik hoop dat jullie gauw genoeg weer aan de gang kunnen. Ja. Ja, dat hopen wij ook zeker. Want dat is toch leuker dan dit, hè? Ja, Zeker. dat is echt niks.